Korte de Justicia confronta diferente dilema den último tempo ng aqui kunang mister a deliberar ribaje. Onde nang te asina yama media blade, pamira kiko ta e pro e contra de introduzir media den sala de corte. De outro banda, é problema não constitucional, com nos isla a queda confrontar com ele recentemente também a isso devido à atenção den Corte de Justicia. Hof heeft een mediabeleid. We willen meer naar buiten treden, we willen meer uitleg geven over rechtszaken en over de beslissingen. Ik denk dat daar dringend behoefte aan is. Er zijn veel misverstanden over de rechtspraak en over wat de inhoud van onze beslissingen is. En daarom willen wij ook meer naar buiten toe treden. En er zijn veel zaken hier, maar ook in Curaçao, die enorme belangstelling trekken. En ik heb gesproken over het toelaten van camera's en microfoons in onze rechtszaal. Ik heb ook gezegd dat wij geen mediacircus zijn, dat wij ook geen entertainment verzorgen, maar dat het wel heel belangrijk is dat de samenleving kan zien wat er in onze rechtszalen gebeurt en waarom wij beslissingen nemen zoals wij die nemen. Not un secreto que nos país a conocer reto ng constitucional e a mostra que instância ng concerni na dado momento a resulta mangmara. Corte a deliberar ribe possível solução para o dilema aqui. Duidelijk dat er een leemte is in geschilbeslechting tussen landen. Dat speelt in Aruba, dat speelt in Curaçao en in Sint Maarten. Er zijn uitlegproblemen of bepaalde beslissingen die worden genomen door de Koninkrijksministerraad of dat juiste beslissingen zijn. En uiteindelijk spreekt mij als rechter dan aan dat daar een onafhankelijk instituut voor moet komen die het laatste woord daarin heeft. Zodat de discussie over dit soort kwesties ook eindigt in een duidelijk en onafhankelijk oordeel. Ik heb gezegd dat het belangrijk is dat dat er komt, maar dat we ook de Hoge Raad der Nederlanden hebben, de Raad van State en het Gemeenschappelijk Hof van Justitie. Die drie instituten zijn goed in staat om aan deze vraag te voldoen. En pas als er een probleem is, om wat voor reden dan ook, dat zij deze vragen niet kunnen beantwoorden, dan zouden wij moeten denken aan een nieuw instituut. O presidente está consciente sim que a introdução de instituto novo lo trouxe no mesmo momento problema na novo com ele. A extração tá pensa que a melhor opção tá para dar instituto não existente mais direito para tomar decisão de discussão delicado assim.